Ja, in recepten van topchefs zijn we eigenlijk aangekomen bij de grande finale, mag ik het zo noemen, Otto? Ja, het hoofdgerecht is natuurlijk het spektakel van de avond, dus ja, we gaan er iets moois van maken. En hoe spectaculair is het? Want een schitterend stuk vlees. Ja, het is, ik moet zeggen, een van mijn specialiteiten is toch wel lamsvlees. Ik werk er erg graag mee. Dan sta je ook echt onbekend. Ja, ik denk het wel. Mijn gasten komen vaak speciaal voor het lamsvlees naar ons toe. En ik gebruik daar natuurlijk ons regionale lamsvlees voor, het Guldal lamsvlees. Dat is eigenlijk een speciaal ras. Guldal lamsvlees is een Maryland lam gekruisigd met het Engelse Suffolk. En die twee bij elkaar is dat dit mooie stukje vlees. Met name vind ik belangrijk ook het stukje vet erbovenop. Vet ga jij er niet op snijden. Dat ga jij echt gebruiken. Ja, het vet heeft natuurlijk een erg veel smaak. Het is een smaakdrager. En het droogt daardoor, het vlees droogt niet uit. Dus ik ga het even schoonmaken. Dus we gaan even de... Jij hebt dit natuurlijk al talloze keren gedaan, maar als je het dan toch iemand moet leren, wat is heel belangrijk om op te letten? Nou, wat belangrijk is, dus zo min mogelijk in het vlees zelf snijden. Want hoe vaker ik in het vlees prik, dat laat vocht los en dat is jammer voor de smaak. Dus we gaan eerst de kootjes... Wat doe je nu? Je schraapt het als het ware. Eigenlijk met een puntig mesje doe ik de botjes vrijmaken. Ja. Dat ik zo meteen het vlees... Dat je mooie naar beneden kan trekken. En daardoor maak je hem eigenlijk open. Ja, ik maak hem zo open. Zie je? Ja, daar komen ze al vrij. Dit gaan we niet weggooien. Hier maken we dus een condiment van. Ja. Klein vliesjes eraf. Mm-hmm. Hier zit altijd, dit zit altijd los, dus het gaat er toch naar het bakken vanaf. Dus dat haal je nu al gelijk los. Ja. Is het altijd een pees? Die moet je eruit snijden, want dat is niet lekker. Zie je? Nou, nu kunnen we hem eigenlijk het vet iets insnijden. Ja. Niet te veel natuurlijk. We gaan het vlees een beetje peperen. En zout. Met welke temperatuur mag het vlees in de pan? Wat is belangrijk? De pan moet goed heet zijn. Want ga ik hem dus bakken in de olie. Dan gebruiken we de... Daar heeft Valderrama Piekendoef voor gekozen. Ja, qua smaak, qua tonen die erin zitten. Een botertje, een nootje. Ja, ik ga dit echt helemaal kokant uitbakken. Ja. Dan gaat de olie, die doe ik weg. Dan komt er een klontje roomboter bij. En dan gaan we dat met boter en al gaat hij de oven in. En daar gaat het lamsvlees. In de piekendoel. Wat is belangrijk om nu op te letten? Nee, ja. Nee. En eigenlijk laat je nu met zijn eigen sap laat je terugkomen. Ja, het is dus nu... Ik wil die binnenkant, zie je? Ja. Die wil ik ook even krokant maken. Omdat ik het lamsvlees op lage temperatuur gaar... Moet je dit natuurlijk wel even... Zie je dat ik nu... Schitterend om te zien. Je helpt het eigenlijk, het proces. Ja. Ik heb nu het vet ervan afgehaald en nu gaat er wat roomboter bij. Ja, dat vertel je. Dit is eigenlijk de tweede handeling met vlees. Ja, dit is dus puur ook om straks... hier maken we de saus van. Dus alle aanbaksels in de pan, die gaan we dus gebruiken. Dan komen er wat shallot komt erbij. En ik doe knoflook, maar ik doe knoflook in de schil. Dus die snij ik... Twee keer. Ja. En waarom doe ik dat? Omdat dan krijg je een zachtere smaak. Anders is het niet zo anders agressief. Is te dominant. Ja. Dat is niet wat jij wil. Nee. Charlotte is ook niet in hele kleine stukjes. Nee. Wat grotere stukjes gesneden. Wat gaat er nog meer bij? Een paar takjes rozemarijn doen we erop. Je moet wel oppassen dat dus boter mag dus niet bruiner worden als dit. Want op het moment als boter gaat, die melkbestanddelen gaat aanbranden, dan krijg je die zwarte puntjes. En die krijg je dus niet uit de saus. Dan blijf je altijd zwarte puntjes in de saus zien. Dus... Dan moet je goed opletten. Ja, dan is mooi. Ben je een stap te ver. Dan is het eigenlijk... Ja, mislukt is een groot woord, maar het is niet goed. Nee, dat zijn kleine details. En het is vaak niet zo moeilijk als je maar even weet waar je op moet letten. Zie je, die is niet zo mooi, goudgeel. Ja, dat is wat je graag ziet. En nu gaat hij de oven in. We gaan hem op 90 graden in de oven doen. Hoe lang? Dat ligt een beetje aan. Ik denk dat dit stuk ongeveer een half uur nodig heeft. Het is moeilijk om in te schatten. Ja. Heb je daar nog een handige tip voor?
Nou, wat je kunt doen thuis, dat kunnen we hier ook wel doen. Je hebt dus een kerntemperatuurmeter. En op het moment als je die erin steekt, dan je gaat ongeveer tot 57 graden zitten, dan is het perfect. Dus dan, daarna moet je hem even laten rusten. Dus 10 minuten even het vlees uit de pan laten rusten, dat de spanning er vanaf gaat. En dan moet je hem snijden. Dus hij gaat erover in. 90 graden? Ja. Nu gaan we beginnen met het condiment. Dan pakken we wederom olijfolie. De pieken doen we weer. Ook weer op hoge temperatuur? Ja, dit is echt hoog, want ik wil graag dat dat zul je straks ook zien, dat die pan gaat aanbakken, aankoeken. En iedere keer ga ik dan een klein beetje lamsbouillon erbij doen. En daarmee blus je het eigenlijk af? Ja, daarmee blus ik het af. En zo gebruik je toch eigenlijk alles van het lam. En je hoeft dus daardoor niets. Jawel, peper weer. Mm-hmm. En zout. En dit gaat wel pepperen. Dus. Mijn gevaar voor eigen leven. Ik ga wisselen. Changé. Ja. Dit moet echt hoog vuur. En straks zul je zien dat het ook gaat aanbakken. En dat is juist lekker. Dat geeft die smaak straks. Ja, en daardoor heb je eigenlijk het lamsvlees op twee totaal verschillende wijzen bereid. Ja, hetzelfde gerecht. Ja, dat is juist leuk. Omdat je hebt ook het bite straks van het lamskareetje. Ja. Ja? En die zachte puree van het condiment. Dat bij elkaar bij de asperges. Ja. Wat wil je nog meer? Asperges, ook een favoriet van jou om mee te werken. Gezien, de streek waar je vandaan komt. Ja, ik denk wel dat we als Limburg in deze tijd, de asperges, dan moeten we iets met asperges doen. Ja, en lam met asperges, dat is het ideale huwelijk. Wanneer zeg je van, nu is het goed? Ja, ik wil eerst goed aanzetten. Dat je toch die Maillard-reactie heet het eigenlijk. Dat je echt die smaken hebt. Dan ga ik het vet een beetje wegdoen. Het stukje gaat er ook weer bij. Ja, en nog even door. Ja, dan gaan de kruiden erbij. Doen we wat shallot. Klein beetje knoflook. Welke kruiden is dat? Dat is karwei. Maar ik heb het allemaal op de site staan, dus het recept. En wat curry. Wat doet karwei kruiden met de smaak? Weet je dat niet? Ik vind dat hoe juist. Hoe wil je het omschrijven? Karwei. Een beetje kummel, een beetje. Die smaak vind ik heel erg lekker samen met curry bij lam. Dan gaan we. Ja. Dat is eigenlijk de tweede keer. Dan ga je een paar keer. Ga je dus. Laat je hem helemaal inkoken. Je voegt er nog wat aan toe, want je hebt zojuist geproefd en er mag nog wat bij. Ja, absoluut. We zijn er nog niet. En een beetje. Die tijm nog erbij. Even voor de beeldvorming, bereidingstijd. Ja, hoeveel tijd moet je toch echt wel voor dit gerecht uittrekken? Nou, dit is toch wel, kijk, dat bedoelde ik straks. Zie je dat dit aanbakt? Ja. En dit moet je iedere keer loskrabben nu. Dat mag eigenlijk niet gebeuren. Ja, juist wel. Bij de les blijven. Ja, dat wel. En dat is weer een teken. Dit is juist voor de. Ja, de bouillon die kookt in, die smaakstof. En dat gaat op een gegeven moment aanbakken. Maar dat is wel de smaak. En die geeft nu de smaak weer af aan het vocht. Dit doe je dus een keer op 3-4, wat ik nu gedaan heb. Ja. En nou, op laatst vul ik hem dus aan. Met dat hij net onder staat met bouillon. En dan doen we een deksel en op laag vuur moet hij 2 tot 3 uur echt helemaal gaar sudderen. Okay, 2 tot 3 uur. Dus als we kijken naar de totale bereidingstijd. Ja, weer vroeg beginnen. Ja. Ja. Vroeg uit de weer. Ja, nee, dus dit gaan we dus 2 uur gaan we dus laten trekken. Daarna laat je het vocht weer indampen, dat het net het vlees nog een klein beetje vocht heeft. Dan ga je dat in een Maggi-mix of in een fijne keukenmachine helemaal fijn malen, helemaal fijn kutteren. Ja. En eventueel nog op smaak brengen met wat Limburgse, uiteraard Limburgse mosterd. En dan, dan heb je het eindresultaat zien we straks, denk ik. Dat zien we straks, Hou er nog even spannend. Ja.
Ik zie ze al liggen. De Zuid-Limburgse trots. Het witte goud. Het witte goud, asperges, ja. De koningin onder de groenten, noem maar op. Ja, dit is echt een feest om hier te werken, ieder jaar weer opnieuw. Ik wil toch even laten zien hoe je asperges uiteindelijk moet schillen, want dat is nog wel dat is heel erg belangrijk. Je moet allereerst, ik doe nu een pan, maar in ieder geval je moet hem iets hoger zetten. En dan ga je de asperge schillen van de kop naar het uiteinde toe. Ja, en waarom niet gewoon laag op de plank? Omdat je... Als je het laag doet, je mag de asperge nooit zo gaan schillen. Dus nooit schuin. Ja. Want waarom? Dan geef je meer druk. En op het moment als je een asperge afkookt, dan wordt die daar zacht en dan hangt het kopje. En dat willen we niet. Het kopje wat hangt is niet goed. Nee. Dus daarom ophogen. Ja. En twee keer schillen, zie je? Twee keer. En altijd een stuk van de kop, daar moet je niet aan zitten. Want de kop is het lekkerste, dus daar moeten we voor de rest vanaf blijven. Dus. Laten we nog één zien. Dus altijd twee keer voor eventuele kontjes, die gaan er vanaf. Het uiteinde zat het hout terug. En deze asperges gaan we dus in een pan doen. Hij moet net onder staan, dus niet te veel water, dat is jammer. Met royaal boter. En wat zout. De asperges die breng ik nu aan de kook. En dan laat je hem ongeveer 5 minuten koken. Niet te hard, maar dat is ook ligt een beetje aan hoe de kwaliteit van asperge is. Want het is zo dat als je asperges hebt van een jong veld, dan hoeft hij niet zo lang te koken. Dus ze zeggen, het is nooit te zeggen van 5, 6 of 7 minuten. Je moet altijd kijken van, nou wat doet hij? En dan maar ongeveer 5, 4, 5, 6, daar ligt een beetje aan. Ja, dus, eigenlijk gewoon eindeloos asperges kopen en proberen. Ja, dat sowieso. Goed, dan gaan we verder met het condiment. Ik heb hier meiknol, die heb ik dus gemarineerd. De marinade staat op de site. Langs de mandoline. Langs de mandoline en dan even in de marinade 1 of 2 dagen laten zitten. Dat die mooi zoet-zuur wordt. En die gaan we dus vullen met het condiment. Daar gaan we dus de olie bij doen. Arbequina, die ga je daarvoor gebruiken. Ja. Heel klein beetje nog op plaats de torch arbequina. Ja. Smeer je daar gewoon mee in met de hand. Ja. En dan gaan we dat gewoon eigenlijk een soort ravioli van maken. Er bovenop. Beetje aandrukken. Ja, aandrukken. En die gaan we dan mooi straks warm maken voor bij het hoofdgerecht. Otto, het lampvlees is uit de oven. 10 minuten gerust. Wat gaan we nu doen? Nou, dan gaan we de saus afmaken. Misschien voor thuis wel fijn om te... Dat is een trucje. Ik heb dus gewoon een plat bord en daarop een rond bordje of een koffiekopje of een schoteltje. En daarop leg je het vlees, dat het vlees niet in zijn vocht ligt. Kijk, want dit... Want dat vocht, dat heb je nodig. Dit gaan we gebruiken voor de saus. Maar als het vlees daarin ligt, dan trekt het erin en dat is niet lekker. Dus zo maar net even een handigheidje. Ja, dat krijg je er zo bij. Gratis en voor niet. De saus. De saus. Even aan de kok. Wat doe je erbij? Gewoon een normale lamsvol. Dus een lamssaus getrokken van lamsbotten. En laten we hem even aan de kook komen. Ja. En dan gaan we passeren hier doorheen. Dan kunnen we de rest warm maken. Allereerst, ik heb kleine gegrilde courgettes. Die ga ik even opstoven met wat aspergevocht. Ja, dat doe je daarmee. En op plaats een druppeltje. Ja, daar gebruik je de Valderrama ook al voor. Ja. Een hele mooie neutrale olijfolie, maar die eigenlijk die smaken zo mooi naar boven halen. Klopt. Die is goed. Ja. Dit is aubergine caviar, dus dat is de aubergine gepoft en daar hebben we dus een puree van gemaakt. De receptuur allemaal na te lezen op internet. Kijk, de saus nu. En ik ga hem dus nu... Door de zeef heen. Door de zeef heen. Chef, gaan we naar het dresseren van het bord? Ja. Mag het bord erbij komen? Het moment suprême. Goed. Nou, allereerst de asperges. Dan gaan we nog even de dobberten. Gaan we even opstoven. Ja. Daar heb ik dus een pesto gemaakt van daslook. Daslook is eigenlijk een plantje. Ik heb hem hier bij me. Het groeit bij ons in het bos heel erg veel. In het dal bij ons en ook in de tuin.
En dan kun je dus van die groene bladeren, ja, dan maak je dus een pesto dit van. Dit gebruik je, de bladeren? Ja, je gebruikt eigenlijk het hele plantje. Dus ik zal zo meteen, de bloempjes die komen nu, die kun je ook gebruiken. Die komen nu, langzamerhand zijn ze goed. Maar in het najaar kun je ook de worteltjes gebruiken. Dus eigenlijk de hele daslook, ieder seizoen kun je, heeft een andere manier wat je kunt gebruiken van het plantje. Ik heb er echt dankbaar gebruik van gemaakt. Ja, absoluut. Dan gaan we met de dobbertjes. Dobbertjes. Een heel klein beetje. Pesto van daslook. Ja. En ook weer een beetje spergevocht. Weer. Zo zijn ze goed. Nou, kunnen we het raviolietjes even warm maken in de oven. Nou, die ravioli zal maar heel even. Ja, dat is een kwestie van 1 minuutje even warm maken en dan is het goed. Dan gaan we. Dat is mooi, hè? Het vlees aan de binnenkant. Zie je hoe mooi? Ja. Gerust. Nou, dan gaan we. Zo. Ja. Ja, eigenlijk jouw creatie van een ravioli. Met het condiment. Dus dat is. Komen dus ook wat tomaatjes. Vleesbereiding nummer 1. Nummer 2. Tomaatjes hebben dus eigenlijk van onze eigen appelsap hebben gekookt. Hebben iets met kruiden laten trekken. En dat hebben we op die tomaatjes gedaan. Ja, dan gaan we de dobbertjes erbij. Dobbertjes erbij. Zo eigenwijze bereid. Dan komt de kresse erbij. Ja, het is eigenlijk een... toch een Provençaals gerechtje eigenlijk, door de tomaat, door de pesto van de daslook en de bezelkres hebben we daarvoor, dus basilicum. Die past daar heel mooi bij, die beduurt daar mooi op voort. Ja, klein kanaaltje. Wat een kleuren nu al, hè? Ja, het is... Het oog, de smaak is natuurlijk waar het om gaat, maar toch is die ontmoeting met het oog. Absoluut. En op laatst een klein beetje. We hebben dus een aardappelschuim gemaakt in de kidde. Ja. Met op laatst olie erbij gedaan. Olijfolie, ja. Ook weer de Ocal die je daarvoor hebt gebruikt. Ja, en ja, mooi. De finishing touch, de saus. Dus die heb ik, gaan we nog met een klein klontje boter gaan we even opmonteren. Dat hij een kleine binding krijgt nog. En dan gaan we de saus apart erbij serveren. Dus dat is eigenlijk een hele schone taak die weggelegd is voor de Zwarte Brigade. Absoluut, en je krijgt ook een beetje interactie met de gasten. En we zetten dan ook de sociaire op tafel, dus gasten kunnen altijd zoveel saus nemen als ze willen. Want ik ben zelf, ik ben een sausman. Saus is belangrijk, vind ik lekker. Dus ook als jij ergens gaat eten, ja, daar doen ze je deugd mee als ze dat erbij geven. Absoluut, ja. Die gaat erbij. Zo. Chef. Dat is hem. Tada. Een wonderschoon en heerlijk hoofdgerecht. We gingen naar die grande finale. Grande finale is ook dat het er voor vandaag op zit. Je was vandaag hier te gast. Dankjewel. Wat vond je ervan? TV-opnames? Leuk. Koken voor de camera? Spannend, maar het is altijd leuk om te doen. En ja, met mooie producten. En ja, het is leerzaam ook weer. Dus, Als je nog eens even een tip aan de kijker mag meegeven. Waarvan zeg je van ja, probeer dat toch in jezelf naar boven te krijgen. Ja, je probeert, wees niet bang, ga gewoon dingen uitproberen, smaken uitproberen en zo ontdek je wat allemaal mogelijk is. Het is toch iets wat koken is, moet wel af vanuit je hart komen natuurlijk. Dan heb je iedere keer iets anders. Natuurlijk als ik mijn saus in de zomer is anders dan mijn saus in de winter. Dus het is, je blijft bezig met, met tijd, seizoen, met alles. En ook naar de humeur van de kok. Ook dat, ja. Oh, heel belangrijk. Ja. Nou, volgens mij was het vandaag een goede stemming. De goed humeur was goed, dus de smaken zijn ook het goed. Het was er waar genoeg om je hier vandaag bij ons te hebben. We hebben genoten van de schitterende gerechten die van je hand zijn gekomen. En alle goeds voor de toekomst bij Château Sint-Gerlach. Dankjewel. Ja, dames en heren, u natuurlijk bedankt voor het kijken. Heel graag. Tot ziens. Alle receptuur allemaal na te lezen op receptenvantopchefs.nl of .be. Heel graag tot de volgende keer.